Wie er is geweest, heeft het absoluut gezien. De Maasboulevard is stevig onder handen genomen. Minder ruimte voor straatraces en meer ruimte voor sporters. Met steun van de bewoners en een financiële gift uit het wijkbudget Zuid zijn de voorlopige fitnesstoestellen vervangen door definitieve. Liefhebbers kunnen zich helemaal uitleven op de felblauwe toestellen. Ja, en opvallend gewoon dat ze ook in de buitenruimte staan. Hè. En we hebben natuurlijk gezien dat er heel erg veel behoefte is, zeker met en na corona, om je toch uit te kunnen leven. En dat kan dus hier en daar zijn mensen heel enthousiast over. We hebben gekeken enerzijds naar hoe kunnen we ervoor zorgen dat mensen zich nog beter kunnen vermaken op het gebied van sport, maar ook recreatie. En we hebben gekeken hoe we de verkeersveiligheid kunnen verbeteren, want er werd soms nog wel behoorlijk hard gereden. De Maasboulevard werd vroeger geregeld als racebaan gebruikt, maar volgens wethouder Ooyevaar is dat nu niet meer mogelijk. We hebben nou de knip die er al was, die hebben we verlengd. Dus waar we nu staan, daar is een heel grote bootcamp parcours bijgekomen. Daarmee is dus eigenlijk de Maasboulevard, het stuk waar auto's rijden, is wat kleiner geworden. En van beide kanten hebben we ook extra snelheidsdrempels aangelegd, zodat die straatraces die hier 's nachts gebeurden, dat die eigenlijk niet meer kunnen plaatsvinden. Het is bijna af, er moeten nog wat details aan de fietspaden en de drempels worden gemaakt. Maar voor de rest zijn deze bootcamp-strook is klaar. De sportvoorzieningen aan het water zijn klaar. Het fietspad hier loopt weer mooi door, de drempels liggen er. Dus eigenlijk zijn we zo goed als klaar. En wordt dit ook uw nieuwe plek om te sporten en te bootcampen? Nou ja, het is wel interessant. Want ik zie nu, achter jou zie ik mensen dus allerlei oefeningen doen. En het is een fantastisch uitzicht. Hè? Dat heb je niet bij Basic Fit. Aanstaande dinsdag wordt de laatste hand gelegd aan de werkzaamheden. Vanaf dan kunnen recreanten ongestoord genieten van het nieuwe sportieve karakter van de Maasboulevard.